Evonik Industries is opgericht in 2007. Wij zijn een van de belangrijkste chemische bedrijven op de wereld. We hebben ongeveer 36.000 mensen in dienst over een honderdtal landen. Methionine is het product dat wij maken. Dat is een product dat gebruikt wordt voor de kippenvoerindustrie. In Antwerpen maakt ongeveer 260.000 ton per jaar. Dat gaat in zakken en bigbags. En elke zak moet gemarkeerd worden, zodat die traceerbaarheid gegarandeerd kan worden. Het probleem was dat in het verleden dat wij alles per hand moesten ingeven en dan gebeurden er redelijk veel fouten. En dan heeft Merkem & Mage een totaalpakket aangeboden om dat probleem op te lossen. We hebben 2 productielijnen. En op elke productielijn staan inkjetprinters, 9232, die dat op elke zak de lotnummer markeert. Na het printen van het lotnummer op de zakken gaan de zakken verder naar een palletiseringsautomaat. En na het palletiseren wordt er een hoed stretch overgebracht. Dat is een film dat er rond zit. En op deze film wordt er een extra label geplaatst met een barcode. Daar worden op dit moment 4 barcode labels opgekleefd. Het zijn telkens 2 machines dat er staan om ervoor te zorgen dat onze installatie nooit zou stilvallen. Want de uitval van de installatie betekent dat we de installatie moeten stopzetten en betekent tijdverlies. Dat willen we absoluut niet hebben. Van verpakking tot verzending wordt alles gecontroleerd door het Colossysteem. En dit Colossysteem staat in verbinding, communiceert met ons eigen ERP-systeem. Onze operatoren die kiezen via het Colos-systeem de juiste lotnummer dat op de zakken komt. Colos gaat dan, een label creëren. Dat label, daar zit een barcode bij. Die paletten worden dan naar ons magazijn gebracht. En nadien, als alles geladen is, wordt opnieuw via Colos een verbinding gemaakt met het ERP-systeem om ervoor te zorgen dat de juiste verzenddocumenten worden aangemaakt. De oplossing heeft ervoor gezorgd dat onze logistiek verbetert, de productiviteit is verbeterd. We zijn ook meer in orde met onze regelgeving en we krijgen ook meer tevreden klanten. Wij werken al meer dan 15 jaar samen met Merkem & Mage. Wij hebben eigenlijk een goede verstandhouding met elkaar en wij wisten ook wel dat zij een oplossing konden bieden voor ons probleem.